belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Raad van Advies op Curaçao heeft onlangs advies uitgebracht aan het parlement van Curaçao over de consensusrijkswet over het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Volgens de Raad van Advies moet alles goed in balans worden genomen voordat er een beslissing wordt genomen. Maar los van de politieke beslissing is het volgens de Raad van Advies van belang dat er wordt gewerkt aan hervormingen op Curaçao. Dat is een van de belangrijkste conclusies van het advies van de Raad van Advies over het COHO-traject. Minister van Onderwijs, Wetenschap, Sport en Cultuur, Sitré van Heijdorren, heeft de bevolking van Curaçao laten weten dat ze rustig aan de voorbereidingen voor carnaval 2023 kunnen beginnen. Het carnaval gaat door. Er wordt de komende maanden nog verder vergaderd welke veiligheidsmaatregelen er moeten worden genomen en of die moeten worden genomen. De afgelopen 2 jaar kon carnaval vanwege de COVID-pandemie niet doorgaan op Curaçao. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. Gisterochtend kwam onderzeeboot Zijne Majesteit Dolfijn de Sint-Anna-baai in Willemstad binnenvaren. De onderzeeboot van de Koninklijke Marine is in het Caribisch gebied voor deelname aan het maritieve evenement Velas Latinamerika Curaçao. Die vindt plaats in juni. Tot die tijd wordt er gezamenlijk geoefend met andere Nederlandse eenheden in het Caribisch gebied. Kustwacht Caribisch Gebied onderschept in 2021 minder drugs dan het jaar daarvoor. Dat blijkt uit het jaarverslag over 2021 dat minister van Defensie Kasia Ollengren woensdag naar de Tweede Kamer stuurde. In totaal werd vorig jaar bijna 3300 kilo drugs onderschept in het Caribisch Gebied. Het jaar daarvoor was dat bijna 6000 kilo. Vorig jaar werd bijna 2700 kilo cocaïne en 557 kilo marihuana in beslag genomen. Ook zijn er in 2021 minder ongedocumenteerden aangehouden en is het aantal in beslag genomen vuurwapens afgenomen. Gisteren was de eerste dag in de zogenaamde Perez-zaak. Daarbij kwam onder meer Akeba Williams aan het woord. De Perez-zaak gaat over moorden die zijn gepleegd door Chavil Perez. Een chauffeur in deze zaak was Akeba Williams. Hij heeft besloten de rechter openheid van zaken te geven over de zaak omdat hij vindt dat Perez in het verleden zijn familie niet het respect heeft gegeven die ze verdienen. Meer dan 250 vertegenwoordigers van ontwikkelingsbanken in Latijns-Amerika, het Caribisch gebied en in de rest van de regio kwamen gisteren bijeen op Curaçao voor de 52e vergadering van ALIDE. Het is een grote hoeveelheid mensen die bij elkaar gekomen is om te praten over de rol van ontwikkelingsbanken in deze tijd. Ook zijn veel journalisten en andere geïnteresseerden meegekomen naar Curaçao. Ambtenaren hebben volgende week vrijdag een extra dag vrij. Dat heeft minister Ornelio Kit Martina van Bestuur, Planning en Dienstverlening bekendgemaakt. Hemelvaart valt dit jaar op 26 mei, dan zullen sowieso de ambtenaren vrij zijn, maar die mogen ook 27 mei thuis blijven. De Raad van Ministers nam het besluit om waardering te laten zien voor het harde werk van ambtenaren. Voor andere sectoren is de dag na Hemelvaart een gewone werkdag. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.